Wat gaan we hier, jongens? Mag ik in die pampersje? Dit is Moeske. Moeske is ongriezelig nieuwsgierig. Alles wat eronder ziet je. Ja, Moeske. Oh. Hij zucht in elk gatje dat het zin komt. Zie, wat zit hierin? Zie dat? Wierp. En in elk potje of flesje dat er vindt, in elk hol steekt Moeske zijn snut. Overal maakt er iets in. Op een dag binnen zijn vrienden aan de beurt. Zonder te verblikken vreeg het Moeske aan Haske. Haske, mag ik in een pampersje? Ja, wist uit Haske, toe maar. Oh, poep. Is dat? Ik zeg het al, zei Moeske. Zo'n hazekeuteltjes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zo'n. Zo'n. Nee, zo'n. Net 6, maar zo'n. Ja, zo'n. Moeske gaat naar Geitje en vreeg het. Geitje, mag ik in die pampersje? Tuurlijk, zei Geitje. En docht beide poortjes omheen. Oh, dacht ik al. Geitenkeuteltjes. Geitenkeuteltjes. Een hele prutte lietse drapjes. Een hoentje vreeg het Moeske rijstig. Mag ik even in die pamper sneupen? Was dat echt? Giechelt het hoentje. Aha, een hoenekeutel. Een hoenekeutel. Moeske is nou niet meer te houden. Hé, koken. Mag ik in die pamper loeren? Ja, wist wel, zei koken Grutsk. Doe maar. Een dikke, varske kolenpankoek knipt Moeske. Ik wil toch. Tje, wat zit hierin, Lois? Zeg eens. Oh, nou wil het snel. Tje, Lois, wat zit hierin? Wat zit hierin? Zeg eens even. Wat zit erin? Ja, wat zit erin? Zeg eens even. Oh, poep. Stjalt het weg? Poep. Ja. Zullen we er naar meer eens? Dag, Hopke, zei Moeske. Mag ik in die pampersje? Draaien, hierste. Wat staat er? Hierste vieren, genießt Moeske. Oh. Shit, is ze weer. Die. Oh, als laatste is Bartje aan de beurt. Mag ik in die pampersje? Oh, een flink bargebultje heet. Oh, dat kan ik wel roeken. Sis Moeske vreeg je koken, Bartje, Haske, Hoedje en Geitje en Hopke. Die nou wel heel nieuwsgierig worden binnen. Maar wie nou ook in die pampersje? Oh, zo diep, doe die maar hier. Wat zit daarin? Doe die maar hier. Wat is die Moeske zien pamper? Niks. Die pamper is helemaal leeg. Huh? Hoe kan dat? Er zit er niks in. Schiet gewoon, lijkt Moeskuut. Ik dacht mijn keuteltjes gewoon in een potje. Zo. Hallo, is het Hier in een potje. In een potje. Oh ja, natuurlijk. Ja, op het pot.